Bos, de brandwacht moest vanmiddag uitrukken hier naar Leipak in Ljouwert. Wat wie er krijgt aan de hoorn? Er was een stofexplosie gebeurd en dan worden wij gealarmeerd. Hoe slim weer het? Gelukkig geen personen. Toch wel wat schade in het bedrijf zelf. Brandje hebben we heel snel kunnen blussen. Ja, en dan zijn we klaar. Geen persoonlijk ongemak aan dus, maar is de skeer groot? Ja, moeilijk in te schatten hoe groot de schade is. Inderdaad, geen personen. En de schade die moet nog bekeken worden door gespecialiseerde bedrijven. Beeldsma, hier is vanmiddag een explosie geweest. Hoe let wie dat? Het zal rond 4:15 geweest hebben ongeveer, vanmiddag. Je hebben natuurlijk onmiddellijk de brandwacht alarmeerd. Wie die snel ter plaatse? Ja, dik voor elkaar. Ik denk dat het zelfs binnen de 4 minuten was. Ja. Hoe wist je dat er wat aan de hand was? We hebben eerst een behoorlijke klap gehoord. En daarna hebben de BHV'ers heel snel actie ondernomen. De meesten bijna onderhaald. En daarna hebben we bezien van wat is er eventueel gebeurd. Maar meesten moesten er eerst uit. Gelukkig gaan we dat vrij gauw in kaart. Er zijn geen persoonlijke ongelukken gebeurd. Daar ben we hartstikke wijs met. En nu moeten we even kijken hoe groot de schade is. De brand was vrij snel meester volgens de brandweer. Dus dat waren behoorlijk vlot. Maar nu moeten we verder zien hoe groot is de schade. En daar heb ik nou nog geen idee van. Daar moeten we even nader informeren. Het eerste wat je door in zo'n geval is zelfs koppen tellen. Ja, inderdaad. Ja. Dat wie jouw grootste angst, denk ik. Ja, dat is het eerste wat je te binnen schiet. En gelukkig is het daarin de BFV'ers, maar ook de man die op die afdeling werkt, het daarin heel goed handelt. Mijn complimenten daarvoor. Ja. De mijwerker die er het dichtstbij wie op de start van de explosie, die is botskrokkend, denk ik. Ja, die heeft de schrik behoorlijk in het been. En des te knapper vind ik het ook dat hij direct zijn verantwoordelijkheid nam het door zijn collega's te bellen en die met hem naar beneden toe. Dus ja, dat heeft hij heel knap deed. Ja. Denk je, Beeldsma, dat je morgen weer draaien kan? Is moeilijk te zeggen. Ik vermoed het niet. Wij produceren zuigelingen en kindervoeding, dus de spul moet hier wel goed schoon wezen. Dus ik denk het niet, maar daar kan ik nou niet echt een concrete uitspraak over doen. Hoe zocht de silo er nou uit wat gebeurd is? Nou, het goed is, zal er in ieder geval een soort beveiliging opensloegen wezen. Voor de rest ziet die silo er nog redelijk hetzelfde uit, denk ik. Alleen er zal wel wat roet wezen her en der, denk ik. En dat moet nou eens keer maken worden vanzelf. Ja, we moeten nou ons schoonmaken.